Het verkeer op Oudstudiek richting Friesland het vermogen urenlang vaststien. Er weer staan 15 kilometer file. Bij Brezondiek hier in Onrieding West, waarbij het een 54-jarige automobilist uit Enkhuizen verwoenen rekken. De hele diek rekker blokkeert. Het verkeer wat bij Den Oever opkeert en omlaat. Frieske sportvereniging moet de commerciële tinken om besteenblauw te kennen. Die oproep docht Sport Friesland. Een protovereniging zet te krijgen maar waarom de inkomsten, zodat er minder in de kantine uitjong wordt, leden opzezen en sponsoren de contracten net verlengen. Verenigingen moeten daarom creatiever wijzen om besteenblauw te kennen. Het confetti-kanon van carnavalsvereniging De Oeletoeters in Snits maakt dit hier weer spuitje. Vorig jaar voor de gemeente Zuidwest-Friesland dat de Oeletoeters 14.000 euro betalen voor het oprijden van de papiersnippers. Daarom spuiten het kanon net en winnen de protestborden op een confetti-wijn. Joen en vannacht meest droeg, er zit een krachtige zuideerste wind en het wordt 2 graden. Morgen is nog zinnen, dan bewolking en later middags rein en weer te sneeuwen. De wind is zuideestelijk, krachtig onthut, temperatuur dan 4 graden.